Pas net. Zo, daar zijn we weer. Goede nacht is het inmiddels. Fase 3 van het filmpje. Fase 3 van het project Prisma Zuus Voerboten versus de Vijzel. De Vijzel heb ik afweten te maken. Constructtechnisch is die klaar. Meerdere malen getest en heb ik ook in vorige filmpjes eigenlijk al laten zien dat prima werkt. Ik heb nog een paar kleine dingetjes aangepast in de zin van de doorlaat, met name de doorlaat. Want er zijn natuurlijk mensen die willen met 20 mm bodies, 15 mm bodies wat klein voer vissen. Dus wat heb ik gedaan? Dit is de Vijzel unit. Het is eigenlijk een kant-en-klaar apparaat wat straks zo in de boot gaat. En aan de onderkant zit hier die doorlaat zit erin. Nou, als die zo is, dan is die voor 20 mm bodies. Daar heb ik er een paar inserts voor gemaakt. Deze die gaat erin als je heel klein voer wil. 8 mm, 10 mm korreltjes, dingetjes. Heel simpel, dingetjes die... Ik hoop dat het een beetje te zien is. Klik je er eigenlijk zo in. Andere kant. Dan heb je wat kleinere doorlaat met kleine voertjes. Je kan hem er ook zo weer uithalen. Oh, nou, laat maar even liggen. Maakt niet zoveel uit. En deze voor 20 mm bodies. Of sorry, 15 mm bodies. Klikken we er zo in. Nou, dan is het vijzeltje klaar. Dan kan hij in de boot. Hij kan er zo in. Je kunt zeggen van, ik prop hem er tussendoor, maar ik ga een paar mooie knoppen die komen op het handvat te zitten, dat je met de hand kunt losdraaien. Die zijn nog in bestelling, die heb ik morgen binnen. Maar goed, het handvat, dat haal je er normaal gesproken haal je er even af, om het netjes te doen. Kun je de vijzel kun je plaatsen. Meer is het niet, schuif er maar in, past er precies in. Dit kabeltje. Het gaat in een stekkertje. Ik laat het straks even van dichtbij zien. Klik je daarin. Zo, klaar. Nou, de handvat er weer op. En dan is de boot. De boot is eigenlijk klaar om te gebruiken. Je kunt de vijzel dus heel simpel eruit halen. Als je denkt van, joh, ik ga helemaal niet met de vijzel voeren. En je kunt hem heel makkelijk plaatsen. Als je denkt van, nou, ik ga er wel mee voeren. Dan zet je hem erin, stekkertje erin en klaar. Maar goed. Het ding moet bediend worden. Een Prisma of een Zeus, net hoe je het noemen wil, is niet van huis uit gemaakt om een vijzel te bedienen. Dus daar was het een en ander voor nodig. Dat hebben we weten te maken, ik denk met succes. Want we hebben geen extra zendertjes of dingetjes hoeven toe te voegen. We pakken eigenlijk simpelweg de zender. Voor de versie 5.5 is dit. Die pakken we erbij. En we gaan hem aanzetten. Even kijken of we dat een beetje leuk kunnen laten zien. We zetten de zender aan. Even wachten tot hij warm wordt. Bloep, dan is hij aan. Dan begint hij zo te piepen. Dan vraagt hij om de boot. Zet de boot aan. Dan hebben we contact. Nou, dan is het niks anders meer als de voerklep open doen. In dit geval gaat in plaats van de linker voerklep, gaat als eerste de rechter voerklep open. Dat kan naar wens omgedraaid worden, dat kan de klant zelf bepalen. Goed. Logisch is dat je eerst je aas neerlegt en dat je daarna met je vijzel wat omheen gaat voeren. Tenminste, dat werd mij gevraagd en geadviseerd door een aantal vissers. Die vonden het handigste. Dus voerklep is open, loodje is eruit. Nou, dan doe je voerklep 2. Voerklep 2 gaat open. Je hoort ze nu niet vallen. Want ik ben heel eerlijk. Ze zitten er niet in. Ik moet hem nog afmonteren. Want de schroefjes zitten ook nog niet in de boot. Maar dat maakt even niet uit. Dus de voerkleppen staan nu open. Nou, dan wil je gaan vijzelen. Je wil weten wanneer die aangaat. Je wil weten wanneer die uitgaat. En je wilt zelf ook bepalen wanneer die aan of uitgaat. Dus dat is simpel. De knop erboven. Nu loopt de vijzel. Blijft ook gewoon lopen. Totdat je zelf bepaalt van, nou, ik wil nog even op een ander plekje voeren. Druk je weer op het knopje. Vijzel gaat uit.
Dat is het eigenlijk. Ik zal het van dichtbij nog even laten zien. Zo, vijzeltje in de boot. Kijk of ik dat met één hand kan doen, want ik ben uiteindelijk maar alleen. Kunnen we het zo zien? Zo kunnen we het wel zien. Ik hoop dat het goed gaat. Knop starten. Vijzer begint te draaien, lampjes knipperen. En weer stop. Starten. En weer stop. Nou, weer van de kant. Goed, tot zover het elektrisch gedeelte. Wat dus, waar mijn mening ook gelukt is. Mechanisch is die ook klaar. Tekening is dan ook klaar. Eerlijk is eerlijk, deze boot is inmiddels al besteld door een klant. Dus hij is productiegereed. Er rest mij nog wat testwerk in het water. Om te kijken of alles in harmonie werkt. Uiteraard heb ik dat in de tussentijd heb ik het een en ander al geprobeerd. Dus verwachting is dat het helemaal goed gekomen. En mocht er interesse zijn, dan kan hij wat mij betreft kan hij besteld worden. Tot zover.